Boeterbree en Grutte Pier, wat is dit smut? Oeh, griezelijke zwier. En het is wat tijd voor. Check! Hij je wel eens jet van Grutte Pier? Pier Gerlof Donia. Hij leefde omstreeks 1500 en hij wist zijn grut als dit smut. Het werd dus een grote boer en hij leefde te gerren met zijn vrouw en zijn benen in Kimswert. Maar toen werd zijn gezin vermoord. Zijn boerderij werd plunderen en in brand stutsen door de Saksische huurlingen. Grutte Pier werd verdrietig en lulk en hij ruchtte zijn eigen leger op. De armer zwarte heep. En hij vocht voor een vrij Friesland. En tijdens die gevochten betocht er een spreuk. Boeterbree en groene cheese, waar dat net zitten kan, is geen opruchte Fries. En waar dat dus net zitten kon, die de kop eraf. Ja, zag hier niet tijd. In deze check zorgen we in het dorp van Grutte Pier dat ze Grutsk binnen op lied. En aliet is Grutsk op Janna die een spreekbeurt houdt over stotteren. En Jeanette is Grutsk op de Groene Leguaan. En die Lumbert ben ze Grutsk op de voedselbank van Bisten. En ik ben Grutsk op de uitslag van de prijsvraag. En haha! Het is een hele grote eer voor groep 8 van de Lietsluchtenveldskwallen van de Jouwer. Ze maaien op Koninginnedag naar de inhuldiging van koning Willem-Alexander. 3 basiskwallen in heel Nederland binnen uitzocht. Alle 3 dienen ze eind vorig jaar mei aan het skwaldebat de Tweede Kamer. Nou, juf kondigt het aan en iedereen was helemaal hyper. Want niemand had zoiets gedacht dat we daarheen mochten. Hartstikke leuk en bijzonder. Ja, waarom is het bijzonder? Nou, dat komt net zo vaak voor. De troonwissel is in de Nieuwe Kerk in Amsterdam. Daar binnen alle Nederlandse koningen en koninginnen inhuldigen. Voor de band is het heel spannend, want wat voor kleren ze aan? Ja, we moeten een pak aan of een mooie blouse. En het is gewoon het is anders, want het is een heel chic en zo. Er komen ook alle koningen van andere landen, dus je kunt niet zo bij zijn in je spijkerbroek. In Ljouwert is dit weekend de nieuwe brandwachtkazerne openen. Het nieuwe gebouw had 6 miljoen euro kosten. De opening wordt vierd met een open dag. Op die open dag werden al je demonstraties van het werk van de brandwacht. Alvast erin. Kijk, daar kom je aan hoor. Haast 100.000 mensen kwamen te zien in de nieuwe kazerne. Plaats je de tandenborstel rechtop je kiezen. En dan vervolgens maak je kleine bewegingen op je kiezen. De gebitten van bijen gaan achteruit. Dat komt omdat er net genoeg tos gepoetst wordt en te volle snoept. Ja, En wat snoep jij dan? lollies en zure matta. Nou, sommige dagen vergeet ik wel 2 keer te poetsen, 's ochtends en 's avonds. De meeste bijen had 30 godsjes. Om dat zien te gaan studenten van de opleiding mondzorgkunde in Greens deze week bij 6 basiskwallen in Friesland deel om tosgepoetsles te jan. Dus 2 keer per dag poetsen. Ja, 's ochtends en 's avonds voordat je gaat slapen. Ik in Greensloon en Drenthe leren ben hoe ze het gebit verzwaar je matten. Want het is deze week de Noordelijke Tandenpoetsweek. Check, show en ontdek! Hey doe, kist door deze beroemdheden? Erben Wennemars, Johan Cruijff, Mr. Bean. Ze zijn alle je trobrutsen wil ze een spraakprobleem hebben. Ze stotteren, of in goed Fries, ze stammeren. Ongeveer 174.000 mensen in Nederland hadden dat probleem. En er is net altijd wat onder doen. Dan zist Grutte Pier maar inkomen. En dan mag het zeggen. Poeter. Aliet, die stammert niet. Maar Janne van der Velde had die pech wel. Aliet, bent u nog op die squallen? Ja, ik ben hier op de squallen wat Janna op zit. De lichtbron in Boetenpost. En Janna zal dadelijk haar spreekbeurt Jan oer stammen. Ja, zij weet er zelfs natuurlijk een heel soort van oor. En het lieke haar een goed plan om haar klasgenootjes daar een hoop oer te vertellen, zodat die er echt meer van oor weten. Want super stom, en jammer maar helaas, ben niet stammetje, die worden nog wel gespest omdat ze net zo goed uit haar woorden komen kennen. Ze had dus een gesprek met haar stammen en wil ze er zelf les van had?
Ja, klopt. Super dapper, hè? Ja, echt wel. En alleen nog van de klasse. Het is al lastig als netstammers. Maar dat is echt zo. Want zelfs voor volwassenen vinden het soms nog hartstikke spannend om iets te moeten sissen voor een groep mensen. Die stammer in het niet is. Kies nagaan hoe knap en hoe dapper het van Janna is. Hi. Hoi. Nou is Janna. Ja. Hi. Hoi. Aliet. Janna. Dook je eerst een spreekbeurt horen? Ja. Vertel eens, wat gist van? Ik ga mijn spreekbeurt de stad erin. En nou, ik denk ook van alles in vertellen. Hoe het werkt en ja, hoe het komt. Want door stotters zelfs ook, hè? Ja. Ik moet zeggen, als ik ze maar die praat, valt het me haast net op. Mooi. Ja, dat is ik bedoel. Ja. Want we door haast help bij hoorn, vertel eens. Van Yvonne. Waar is Yvonne? Nou, mijn stadtherapeut. Ja. Wat voor dingen horen we? Nou, het staat er zelf. Ja, en mijn hoe is dat dan? vreemde manier van uitademen, denk ik. Het is heel vreemd als ik dan hou ik allemaal woorden op, al het lucht op als ik zat en dan moet het er op laatst uit. En dan, zeg maar, dat stukje, zeg maar. En je ademt daar soms eerst een beetje en dan praat je. Dan doe je en dan praat je. Ja. Wat voor oefeningen doe je dan? Nou, mij de ademhaling. Oh, oké. En mij die balans, zeg maar. En gewoon gesprekken voeren. Zeg maar, en dan wees je op een puntjes en dan maak ik daar een beetje een werkje. En helpt dat dan niks? Ja, want ik leer wel dingen waarvan ik denk, oké, dat is wel handig om, zodat ik dan even wat minder stress heb. En wat bijvoorbeeld? Wat is nou een tip voor Ben niet stotteren stinks? Dat had me geholpen. Het helpt me echt op mijn handen, op mijn buik te lezen. En dan, als ik praat, gewoon mijn ademhaling ik vooral te luisteren, zeg maar. Oh ja, en dat helpt? Ja. Hey, Janna, Ben die stammetje, hè, die worden wel eens plegen, omdat ze net goed uit hun woorden komen kennen. Hast je die ervaring ook? Ja. Ik ben een jaar lang pesten mij en nou nog steeds wel wat. Echt weer? Ja. Maar, en wat gebeurt er dan? Wat doe je dan? Het is net echt leuk, want dan kom ik naar huis en dan begint het en dan vreeg het en dan ben je stil en dan vreegt iedereen wat er is en dan is begint te gaan. Omdat, ja, want dat is helemaal net leuk en dan was eigenlijk helemaal net meer squallen en dan moet het er oplost worden in de klas. Ah, vreselijk, ja. Daar ga je geen zin in. Nee. En ook gisteren vertellen. Ja. En een hoofdstuk door de te vertellen dat Ben beter snappen wat het is en dat het pleegje echt stopt. Ja. Top, kom maar. Hallo? Hoi. Hoi, ik doe mijn spreekbeurt door stadterien. En ik doe het erover omdat ik zelf stadterien en omdat ik me graag wat meer roleren wil. Spannend, ja. Als het zeggen wordt het gaat. Wij willen haast het precies zeggen van Heerenveen. En we gaan een stunt van. Blijf maar onder wetter, want het volgende item gaat over de crisis. Tja, want er zijn heel tijd meer bedrijven die tot de crisis bezuinigen moeten. Of nog slimmer, die het failliet gaan. Mensen rijden dan hun werk kwijt. En misschien kist ik wel mensen die tot de crisis hun baan kwijtraken binnen. Gelukkig krijgt je in Nederland als het ontslaan bent een uitkering. Maar dat is vaak volle minder als die salaris. De maat is dan thuis flink bezuinigen worden. En soms blijft er dan te min geld om eten en drinken te kopen. En voor die zin is er gelukkig de voedselbank. Bij de voedselbank kunnen mensen die het net of haast net roem komen kennen, gratis eten en drinken opheljen. Dit binnen in Nederland zo'n 20.000 gezinnen. Een hele protte dus. En in deze tijd neert om die vat te scammen. In Lüneburg binnen ze nou dwanden om ek een voedselbank voor bisten op te zetten. Dit is Riepke. Riepke die komt bij een man bij die hier 24 katten. En dat weer natuurlijk feestvolle. Kon net meer betalen. Dierenbescherming had ingrepen. En dan ben ze hier terug te komen. Crisis. Crisis, ja. Meestal kan het echt net meer betalen. Dus vandaar meer katten in het asiel. Het asiel had geen ruimte voor zijn volle huisdieren en is daarom dwanden met een voedselbank voor bisten. Mensen die geen werk hebben en een uitkering van de regering krijgen, mij bij het asiel eten voor de bisten wijheljen.
Het asiel krijgt het eten vergees van de beste winkels. Het asiel vindt het mooi dat op deze wijze elke nien, arm of rijk, een huisdier hakken. Want waar wordt er nou net blierd van een enthousiaste hoen of een sliepende kat? Ja, zo'n beetje kan je wel eerst heen deze moeilijke tijd. Moeilijke tijden ben het ik van het onderwijs, want daar wordt steeds meer bezuinigen. En de liedjeskwallen binnen dan de klas. Want een protte liedjeskwallen is volle duurder als een peer grutteskwallen. En daarom gaan er heel tijd meer liedjeskwallen dicht. Cultuurbureau Akte 2 uit Snits vindt dat de band grutskwijzen matten op haar liedjeskwallen en ze had daarom het project Grutsk op Lieds betocht. En de doggen nog 10 kwallen uit Zuidwest-Friesland om mij. Grutte Pier blijkt heel klein te zijn. Dus daarom heb ik een van de kleuters nodig. Oh, er zit een grapje in het filmpje. En hoe komt nou het thema van Grutsk op Lieds daar weer op? Basiskwallen de Marnewier in Kimswerd is een van de Lietse skwallen die meedocht aan het project. Er zitten 34 bijen op de skwallen. Groep 6, 7 en 8 zitten bij elkaar. Dat binnen zontje bijen. De opdracht van het project is: beeld je een verhaal uit en maak je er foto's van. Het moet alle jaar mijn Lieds en Grutsk te krijgen hebben. Wij gaan met Lego bouwen, onze animatie. En wij gaan een kaatswedstrijd spelen. Die gewonnen wordt door kabouters later. Maar wat heeft dit met Grutsk op Lieds te krijgen? Nou, omdat die kabouters, die ben Lieds. En die ben heel erg trots. Omdat ze hebben wonnen. Ben je hem zelf ook Grutsk op Lieds? Ja, best wel, want het is een heel klein dorp. En het is ook best wel een kleine school, maar het is wel heel erg gezellig hier. Voor een mooie animatie moest een protte foto's meidje. Ja hoor. Kimswerd is net alleen nog het dorp van de Lietse skwallen de Marnewier, maar ook het dorp van Grutte Pier. Hij wie om het jaar 1500 hinnen een Frieske vrijheidsstrijder en is binnen in Kimswerd. En daar zijn de inwoners van het dorp heel grutsk op. Hij heeft in de Hollanders vochten. En hij wen hier in het wagen op mijn boerderij. En hij wie 2 meter 10 of 13. Dat weet ik zijn net nu. En zijn zwaard wie even lang. Hij zei hem. En ik vind dat wel bijzonder dat je hier dan mooi wennie. Dus eigenlijk ben je ook wel Grutsk op Grut? Ja. Draaien. Jouwen. 4. We hebben toch een verhaal over Hans. Die gaat dan een film, die wil dan een film maken hoe Kim zit. En dan vindt zijn klas al je zinnenbrillen. En dan zetten ze die op en dan gaan ze in het verleden. En dan komen ze Grutte Piertje in, maar dat is dus, die blijkt dan heel iets te wijzen. En dan zetten ze de zinnenbrillen zo omgekeerd op. En dan gaan ze weer om naar het heen en dan worden ze beroemd. Grutte Pier beschermen Friesland tegen bezetters. Sterk en grut is dus handig om te oorlibben. Uw regering wil ook dat uw skwallen grut en sterk binnen. Skwallen met minder dan 23 bijen maar te sluiten. Maar wat de bijen jou het wel duidelijk worden is dat in Lied ook een heel soort krijft zit. Het heeft zijn voordeel en het heeft zijn nadeel, maar het voordeel is bijvoorbeeld dat het meer aandacht krijgt. Het is iets minder luxe, dus daar is iets minder. Maar dat maakt mij net zo vol uit. Best wel Grutsk op? Ja. Als de band kleer binnen mij de foto's, maakte ze de bij docent Jeroen Deen een animatiefilmpje van. Sjoch maar. Ook de groepen 7 en 8 van de Sint-Radboudeskwallen Udron Riep gingen vorige week het dorp in. Ze dienen mij aan het project Vroeger Dichtbij.
Ze had alle keer foto's maken van bijzondere plekken in haar dorp en oudere mensen vertelden hoe vroeger. Ze had daar een filmpje van maken en alle foto's bij vorige week gepresenteerd in een expositie. En haast heel droom riep Ron uit. Maar eerst even Sjen en Jerre naar Janne haar spreekbeurt. Hoe komt het dat dat is? Nou, de kist eigenlijk net vol ontwan. En als dat is, dan is het correct als met scrollen. Als net goed scrollen kist, zeg maar, dan werken die spieren in die jaren net goed samen. En als mijn stad die niks had, dan was meer dan 100 spieren tegelijk broeken. Je had een soort een sprekfabriek in die holle en dan neem maar al je mensen in werkje. En had verschillende groepjes. En één groepje betekent het idee, en de volgende de woorden. En de volgende groepje waren de letters, als die woorden maatjemaals. En weer een groepje die spant die spieren aan. En bij ben die stotteren had dat even extra tijd nodig. Bij welke letter stottert u het meest? Nou, ik stotter je vooral bij de K, de M, de S en het T, omdat daar wel heel snel stotters op krijgt. Als stotter dan kiest net president van de Verenigde Staten worden. Waar is dan maar eens? Nienke, waarom? Nou, als het dan een uitspraak moest horen, dan zei ze bijvoorbeeld van dat en dat van het leger en dan stotter je en dan weten de meesten net was toen zeist. Ja. Het ging wel net. Ik ga gewoon in de vump. Het ging wel net. Okay. Waar zijn er wat wolken? Iedereen kan eigenlijk een kans krijgen. Iedereen is gelijk. Enkel status, dat maakt het niet. De meeste band die stotteren, die worden pest. Waar is er maar eens? Vaak als het iets oors haast een oren, dan is het vaak wel pest, ja. Maar als er bijvoorbeeld stottert en die oren had en die ene die pest had echt wel weer wat oors naar die oren, dan kiest daar ook wel beginnen en dan misschien stopt hij dan wel als ik iets hoe hem zei wat oors on hem is en wat de meeste band echt net had. Oké. Binnen er ook nog vragen in de spreekbeurt? Komt het weer van het stotteren al? Als tussen de leeftijd van Ian en zo en Ian bent, dan meestal net. Dan meestal wel, zeg maar, dan kiest het nog wel aanleren of gaat het gewoon alweer oer. Maar, zeg maar als ouderen samen bent, heeft het veel minder kans. Dus bij mij stelt het nooit weer ook in. Nou, vind je het soms net irritant als de stotters? Nou, ik ga het nog wel heel lang, dus ik ben er best wel gewend. Maar als het voortgaat, ja, aan de ene kant zou ik er blij mee wezen, maar aan de andere kant denk ik, dan mis ik wel iets, zeg maar. Dit is mijn spreekbeurt. Het ging goed, hè? Ja. Hoe voest het? Ja, het ging goed. Nou, Janna, mag ik die enorm hartelijk bedanken voor die fantastische spreekbeurt. Dat is me heel veel leerd hoe stammer je. Mooi. En zet hem op de maai. Ja, dankjewel. Komt helemaal goed. Doeg, hè? Doei. Doei. Wat had zij het fantastisch die, Janna. En als je erbij stilstaan, dan is het toch eens een wonder dat de meesten van u zo makkelijk praten. Oor naar je wieken. Houdo! Ja, ontaast het zullen ze bedoelen. Want ze moeten ons nog vertellen hoe het zwier die peerskazen weer. En dat volle belangrijke, waar de winnaar is. Maar eerst zoeken we naar de Green Leguaan. Of zochten naar huis. Shine bright like a diamond. Shine bright like a diamond. Fine light in the beautiful sea. I chose to be happy. You and I, we're like diamonds in the sky. You're a shooting star, I see. A vision of ecstasy. Ik ben nou Green Leguaan aan het sproeien. Dat was belangrijk, want ze komen voor in de regenwouden van Zuid-Amerika. Dus het is belangrijk omdat ik na de boot. Ja, terug het sproeien, dus terug het regenwetten, zorg je ervoor dat de hoed een beetje soepel wordt. En op die manier komt er makkelijk tot verveljen heen. Voor mij laat je een stukje, tenminste, ik zeg, je krijgt wel, ja, je laat een stukje vel. Dus ik kan zien dat ze nou op het moment toen het verveljen binnen. Dus dan is het belangrijk om even te sproeien.
hun hoed bestaat uit skubben. Het is een reptiel, dus die heeft skubben. Ze moeten vervelgen, omdat ze natuurlijk gewoon groeien. Hun gewicht wordt zwaarder, hun lengte gaat omhoog, dus ze worden alsmaar groter. Skubben zijn stug, wat er dus verzwaart dat ze dus, skubben groeien net mee. Dus dan moet ze vervelgen. Die lege waan die herkent door middel van die grote skub die ze onder hun kin hebben. En die mooie grote kam die ze hebben op hun rug, dat is een groot herkenningspunt. Puik, hè? Die hanekam. Maar Aliet, vertel eens even hoe de winnaar heet. Het gewicht van onze peerskazen is... En de winnaar is... Yo, Wessel, Lokweeske, maar zo'n 174 gram. Ze stelt er het test bij. Dit willen we even deze keer. Na je week check ik je weer en na je week checkst je mij weer. Dus, ondan. Hallo! Haha! Ja! Boeterbrein, zoute spek. Tak op weekend weer een spek met een naaie check.